Welkom dames en heren. Het is de maand van um, april en ik moet best wel zeggen bedankt voor de terugkomst. De maand van april is a positive month. The energy from the star and the cycle is over. There was some sort of a disillusion surrounding sommige van jullie and this is over. We have the number 63, dat is 9, heeft iets mee te maken met moederhood of vaderhood, dat soort van situatie. En mensen met kinderen, dat soort van issue come up. We have ook de number 3, creativity. This is zeer positive. Transition en de liefde komt op. Positive transition komt up in this month. The energy van de temper part is here. Het is en nog een number 3. Dus we zien dat de energy en frequency van 3 is in this year waar we have the energy van 21 en we have the energy van de ster waar we zien a veel focus frequency that come up. Als we bekijken de eerste week, de energie van de sun, een succesvol moment over een oneerlijke issue en situatie dat was aan de gang. De energie van de sun en de star is good. Alles wat mee te maken met fertility, profit, omzetten, zaken doen, ondernemerschap, this is goed. De energie van de keizerin is in the house van de waterman energy, dus this is a positive. Waterman mensen, je creatieve gene komt op in deze maand. Dan we zien de energie van de rechter. De rechter is hier. Daar waren geheim surrounding heel veel geld of hebben mee te maken met geld, hebben mee te maken met de bank, financial institution. Dat komt uit, a cycle is over, moeilijkheid is hier voor sommige mensen. De moeilijkheid is voor de Leo's en de boodschappen mensen. Niet iedereen, maar sommige mensen dat had problemen surrounding heel veel geld in een bank of financial institution. Geheim is nou boven water gekomen. De energie van de ogen prinses, de energie van de star, de tweede week worden een zeer positieve week. Niet vergeten, dames en heren, de eerste en de tweede weken is voor de boodschappenmensen, de rammensen, gefaciliteerd met jullie verjaardag. De derde week en de vierde week is voor de stiermensen. Nou, stiermensen, dat is geboren in de eerste kannen van je zodiac, de zodiac season. Je moet opletten omdat some sort of a negative speling, negativity that was on the hand, komt tot een eind, oké? Als we bekijken de derde week, we zien transition, het is zeer positief. This is in the 9 house voor jullie, some sort of a success surrounding, als jullie op zoek naar een nieuwe huis, een nieuwe woonplaats, dat soort van dingen. De energie van de dove wordt voorzichtig met iets mee te maken met buiten internet, media, dat soort van dingen. There's negative forces van buiten dat affect sommige van jullie, maar dat komt tot een eind omdat mensen nou recognize een situatie surrounding a tweeling of surrounding de buur of surrounding mensen dat creëren chaos voor je van buitenaf, oké? Een cycle komt tot een eind naar dat en dat is zeer positief vanwege doordat we have the energy van the world behind us en dat is Saturn. The planetary aspect van Saturn komt in intervene en behind us heel negatieve situatie dat was aan de hand. Fertility en wat met mensen wordt even voorzichtig in de maand van april als je bent niet op zoek om te gaan kind te krijgen of dat soort van ding. Wees voorzichtig. De laatste week hebben wij vooruitgaan. Heel veel van jullie, some sort of a vooruitgang is hier. We zien de energie van de magie. De magie heeft iets mee te maken met het huis. Iets woning. Het is in de vierde huis. Dus de energie van de magie in de vierde huis leven op heel veel, voor heel veel van jullie, some sort of a onverwacht oplossing.
een eind komt naar, en this eind komt voor mensen dat hadden negative frequency of negative energy of negative mensen. Dat affect je leven. Een eind is hier voor deze mensen. Als mensen sturen negatieve dingen, creëer oneerlijke spelletje surrounding je leven, outside influence, op de workfloor, dat soort van situatie met problemen op de workfloor, dat komt tot een eind. Moeilijkheid, en this is it. Boodschappen mensen en leer mensen krijg ik echt moeilijk, omdat some soort van informatie of data gaat uitkomen over een boodschap en een ram en wat de boodschap aan een ram heeft gedaan. Nou, als jullie boodschappen, jullie kunnen krijgen informatie over je kinderen, problematische situatie waar jullie boodschappen moet je kinderen even gaan helpen. Nou, de energie van de temperaar met daar was some sort of a oneerlijkheid in a corporation institution dat was gespeeld en nou mensen is nou achtergekomen en probeer een situatie en oplossing te komen. Nou, this is zeer positief voor alle ram mensen. De energie van de zon, jullie ram mensen, begin de maand met je zodiac season. En ram mensen, een zeer succesvol moment er. En daar is some sort of a rechtszaak of oneerlijkheid over heel veel geld. De geheim komt boven water. Dus ram mensen, word voorzichtig hierover, omdat dat gebeurt. Transition, en voor sommigen van jullie dat was niet lekker, voel je niet lekker. There was negative influence that was affecting je leven. Vooruitgaan, en dat is een zeer positieve situatie. Vooruitgaan van wekens, doordat heel veel van jullie gaat vooruitgaan in het leven. En dat is best wel positief. Sommige van jullie dat was op zoek naar werken. Door van kunsten gaat best wel nou open in deze maand. Dan bekijken wij die energie van de stiermensen, de tweede huis van geld voor jullie. Er is heel veel geheim surrounding geld. Heel veel geheim. En het is as if mensen gaan nu recognize wat een tweeling en een kreef heeft gedaan. Mensen gaan nou inzicht hebben en zien wat de tweeling en de kreef heeft gedaan. En het eind is hier. Dus als deze twee mensen het samengewerkt of het gecollaboreerd om iets te doen, en eind is hier voor deze twee mensen. Justice, the energy from justice with the star is a huge success. And this huge success cycle now word behind it. And a huge ontplofte moment waar iets wordt uit je leven gehaald. De Scorpion mensen, wees voorzichtig. Scorpion, dat is in relatie met kreef en tweeling. Daar kun gewoon een abrupt eind met een relatie. De Scorpion mensen, wees hier voorzichtig op. Transition, some sort of a transition come op. Sommige van jullie misschien besluiten om een auto te gaan kopen of een nieuwe auto te gaan halen. Het is een ja, ga daarvoor. Vooruitgaan in de world van career kom op voor heel veel van jullie. Transition kom op in jullie gelukt. Gelukt in de liefde kom op. Deze maand met liefde. There is some sort of geluk dat komt op in de liefde. It is a zeer positieve maand, is een zeer positieve timeline. Dus wees voorzichtig wat jullie doet, omdat deze timeline kan uitkomen goed of slecht. Dus wees echt voorzichtig hoe jullie uitpakken deze timeline. Oké, voor de rest, ik zie dat de maand wordt een zeer positieve maand. Ik zie geen verandering, zeg maar zo. Ik zie dat als jullie zijn open voor positivity in je leven, dat komt best wel in. Ik zie een zeer positieve timeline
voor heel veel van jullie, it is time to open up and recognize that there is positivity that come in. And it is a month waar je kan alles bereiken als je wil dat doen, oké? Voor de rammensen, en rammensen dat is geboren 1 april tot en met 20, a positive year. For the stier, some sort of a geheim surrounding geld, luister naar je eigen intuition. Voor de tweeling dat het ding heeft gedaan en create illusion, het komt nou boven water in de maand van april. Crave dat zit negative forces to create an illusion, dat komt tot een einde, omdat mensen gaat nou achterkomen wat jullie crave heeft gedaan. Voor de rest van jullie crave is een zeer positieve maand. De energie van de magie, als de energie van de magie komt op, het is zeer positief voor jullie crave, de rest van jullie. Rechten komt op in de huis van de Leo's, dus Leo's, wees voorzichtig. Het kan positief of kan negatief, hangt vanaf wie je bent en je issue en situatie. Dan we zien de energie van de star en het surrounding de dagelijkse, dus mensen gaan blij worden. De zon komt uit, het is een maand waar mensen gaan lekker voelen. De winterziekte daar nou uit en april wordt een zeer positief maand. Voor iedereen die is open voor een nieuw positieve dingen in de leven. The world, a cycle is now over. En de cycle is over voor een tweeling en een crave. Tweeling, crave en een scorpion. Nou, de situatie surrounding de tweeling, crave en scorpion lag bij een corporation institution dat komt ook en recognize. Ik ken ook de eind van een huwelijk, oké? Omdat het is in de huis van een huwelijk. Of de eind van een contract. Want there is Saturn in de huis van jullie weeskal pas hier op. In de huis van de Scorpion een abrupt einde. En jullie Scorpion misschien dat was gecontroleerd door negative forces. Een abrupt einde is zoals jullie Scorpion hebben achtergekomen en gezien een zeer disillusioned situatie. En je brengt een eind to some sort of an illusion in a corporation institution. Boodschappen obviously, you have the energy of death and transition, a new start voor boodschappen obviously. It is a situatie waar iets behind up, maar daar komt een new start. Jullie gaan vooruit gaan in het leven. De Stenbock mensen, a positive new, alles dat is hier surrounding. Jullie Stenbock mensen is transition, a positive transition, directe stap in. A huge success. And ik zie this huge success creëer a solution voor Stenbock mensen, oké? Dan voor de waterman mensen. Wees voorzichtig waterman vrouw. Als je wil niet gaan zwanger raken, omdat deze mogelijkheid is in de maand. Sommige van jullie dat waterman mensen dat is zwanger. Misschien je was niet van op de hoogte. Je krijgt een miskram. Maar ga voor de tweede keer, het gaat je best wel lukken, oké? En het is zo dat soms is de vrucht niet goed vruchtbaar en daar krijg je miskram. De moeilijkheid is in de huis van de vismensen en het is een tijdlijn waar jullie vismensen komen en moet door some soort van moeilijkheden. Dus vismensen, je zit in de tijdlijn van de stier. Op de eind van de maand. Maar voor sommige van jullie, dit is een situatie dat affect jullie in de beginning van de maand. Oké? Voor de rest, dames en heren, ik vraag je om Archangel Samuel en Uriel op te riepen. De engels van liefde is hier in de maand. Geniet hiervan. Thumbs up en deel deze video. Namaste, tot de volgende keer.